Boys 13 en dat is onder andere Björn de Bond. We hebben Damien Vreven, Joost Stokkermans en Jorrit Jansen, Quinten van Bodegraven, Renzo Gerrits, Jasper Gerritsen en Bo Piepers. Succes! We zijn onderweg en ik zie daar een sterke start van Piepers en ik zie een sterke start van Gerrits en ik zie een sterke start van Bodegraven en van Jojo Stokkermans, maar het is Piepers hier vooraan hoor. Piepers is de leading man, achtervolgd door Gerrits, maar die krijgt een aanvalletje van Bodegraven als hij de fiets tenminste recht uit, want dat ging maar net goed, zag ik wel gebeuren. Stokkermans op 4, het is nog steeds Piepers, Piepers vooraan, Gerrits op 2 en Bodegraven op 3. Wat gaat er gebeuren daar op de volgende hoek? Gaat er bijna fout voor Gerrits die daar tegen de bultje aan gaat bij de pro-sectie, maar kan hem recht houden en Vreven kan daarvan profiteren. Gerrits nog steeds op 2, van Bodegraven op 3. De winst is sowieso voor Piepers. Ik denk dat we het hierbij blijven krijgen. We stoppen als op 3. De Bo Piepers is winnaar.